We zijn hier bezig met een fotoreportage van een bruidspeer. Die hebben we lessen filmen en fotografeerd. En we zijn eigenlijk een portfolio voor jezelf aan het opbouwen om mensen te leren dat behalve de romantische fotografie en film, dat is eigenlijk meer iets stylistischer meidje is. Wat meer glimmerachtig. En ja. En dit is hier zo'n mooie locatie en ook is hier in de kelder staan. Ja, dat voelt die mensen van de file hier ook al op. Zij is de regentenkamer, Shinlitten en nog een mooie kamer. Maar dit vinden wij vol sfeervoller. En ja, we willen die zeker onderscheiden van de rest. Twee vrouwen in bed staan, dat zijn wel aparte huwelijksfoto's. Hè? Ja, inderdaad. Maar ja, het prikkelt wel. Het is wat leuk. Ja, het is mooi om te doen. Het is van beide mooie foto's, denk ik. Ja. En nou? Nu gaan we met allebei het wetter in. Maar dat is een beetje zonde van die bruidsjurk, of net? Eigenlijk wel. Maar ja, ik had er wel vroeger. Ja? Nee, wat oors. Ja. Ja, wie doet gewoon. Wie doet gewoon gek, joh. Het is mijn moeder, dus als het goed is, dan krijgt het er wel weer uit. Ik had er wat vroeger. Die is mij? Dacht het niet. Nee, hè? Nee. Nou ja, wie doet een poging. Wie shirt wel, hij staat echt eens beleefd.